We beginnen in Marokko, want er is opnieuw doodstraf opgelegd aan 2 Curaçaoënaars. Het gaat om Chardion S. en Edwin R.M. Zij zouden in 2017 per ongeluk de zoon van een rechter hebben doodgeschoten. Ze waren in Marokko voor de liquidatie van een andere persoon. Die zagen ze op het terras zitten. Toen ze daarna de wapens gingen halen en terugkwamen, was die persoon weggegaan en zat de zoon van de rechter al daar. En ze hebben dus de verkeerde doodgeschoten. Het gebeurde allemaal op het terras van café La Crème in Marrakesh. Het gebeurde in 2017 en ze hebben die moord gepleegd met een motor. De Marokkaanse justitie heeft geen genade voor de twee. Er was al eerder doodstraf opgelegd en dat is nu in een hoger beroep opnieuw opgelegd. Het is de vraag of de doodstraf daadwerkelijk wordt uitgevoerd, maar het betekent wel dat ze hun straf niet elders kunnen uitzitten. Dat zou bijvoorbeeld wel kunnen als ze levenslang hadden gekregen. Maar nu lijkt er, zo zegt de advocaat Bob Kaals, weinig hoop voor de twee, maar hij gaat kijken wat er nog allemaal kan spelen.